Je parle France Férigo, hè? J-School. What's up, J-School? Hey, welkom op mijn kanaal. Ik ben Jamila Baidoo, 26 jaar en ik maak elke dag een nieuwe video voor jullie om 5 uur. En voordat we starten met de video, wil ik even zeggen dat een 28 december terug de meet and greet in Antwerpen wilrijk is. Dus wil je erbij zijn en wil je me knuffeltjes geven en wil je mijn vriend ontmoeten, want die gaat ook meekomen, normaal gezien. Komt dan zeker eens langs om 2 uur. De ticketlink staat in de beschrijving en ook in de reacties. Dus via die weg kun je je ticket bemachtigen voor die dag. En dan hoop ik jullie daar te zien. Let's go! Maar nu, let's move on with the video. Ik dacht, we doen nog eens een Q&A, dat is lang geleden. Dat zijn altijd nieuwe vragen, nieuwe mensen ook die dat nieuwe vragen hebben. Dus daarmee probeer ik iedereen een beetje op de hoogte te houden van ja, wie dat ik ben en wat dat ik doe en hoe dat ik mijn eigen voel en heel die shit. Laten we daar dus gewoon mee starten. De allereerste vraag komt van Kelly_middag en die vraagt: is er iets dat u enorm stoort aan bekend zijn? Aan bekend zijn zelf niet echt. Oké, je wordt natuurlijk herkend op straat en dat gebeurt regelmatig en dat is een keuze dat je maakt als je hiermee begint, vind ik. En daar moeten we ook gewoon mee akkoord gaan dat dat gebeurt. En ik ben er ook volledig mee akkoord. Aan elke dag video's maken zitten dan weer wel nadelen. Maar echt, dat is ook gewoon de vraag. Aan het bekend zijn zelf vind ik persoonlijk niet dat er echt iets negatiefs is. Ik ben gewoon mijn eigen, dus als ik op straat loop zonder schmink en ik kom een fan tegen, dan is dat ook zo. Ik heb niet zoiets van dat ik mijn eigen elke dag moet opmaken omdat ik buiten kom. Nee. Wat ik dan wel doe, is gewoon minder buiten komen. Yeah, je moet keuzes maken in het leven, hè. De volgende vraag. Alansk27 privé. Hoe gaat het tussen jou en Shell? PS, I love you to the moon and back. Shell? Ja, goed. Ik moet zeggen, mijn band met Esso en Maas is toch iets groter. Maar ja, het gaat wel goed tussen mij en de Shell. Dan moet ik zeggen dat een Texaco toch ook een stapje first was, hè? De volgende vraag komt van Lachiriadia of zoiets. En die vraagt aan mij, hoe gaat het nu met je leven? Ik heb heel veel van die vragen gekregen van mensen die dat vroegen hoe dat nu was met mij. Nadat ik een beetje een diepje heb gehad. Ik ga niet liegen, ik zit er nog altijd in. Ik ben eruit aan het kruipen. En dat is niet altijd even gemakkelijk. Maar we komen er uiteindelijk wel. Je moet gewoon positief vooruitkijken. En dat is voor mij soms moeilijk. Maar I need to do that shit to people. I'm a happy person, hè. Allee, van nature ben ik toch heel vrolijk dus. Maar ik vind dat wel lief dat jullie dat allemaal vragen aan mij. Ik ga ondertussen ook even de kels en een bril opzetten. Waar ik geen fuck doorzien. Maar dat is toch niet gezond, hè? Ik ga dat zo opzetten. Maar maar om even in grote lijnen te antwoorden. Ik kom er. Dat is gewoon dat. Ik zit nog niet op de juiste plaats, maar ik kom er wel. De volgende is van Warre. En Warre vraagt... Wil je je hele leven bezig zijn met YouTube? Ik zou dat willen, moest dat mogelijk zijn. Maar ik denk niet dat dat mentaal mogelijk is. In mijn kop denk ik niet dat dat mogelijk is om elke dag de rest van je leven met nieuwe ideeën te komen. Dus ja, als ik dat zo moet bezien, dan niet. Dan zou ik dat wel super leuk vinden om dat natuurlijk rest van mijn leven te doen. Maar ik wil ook nog andere dingen doen. Ik wil mijn eigen wat uitbreiden. Ik wil zien waar ik nog kan buiten gewoon video's maken en zo. Ik ben ook wel in mijn eigen zo aan het rondkijken van waar ik nog zou kunnen doen buiten deze. Waar het daarom niet wil zeggen dat ik stop met YouTube. Moest ik iets anders gaan doen waar dat veel tijd vraagt, dan zou ik minder met YouTube. Dus gewoon minder dagen in de week plaatsen. Maar ik zou niet stoppen. Ik zou deze wel sowieso blijven doen. Lies Cassimon vraagt, wat wil je nog bereiken met je carrière? Wel, dat is eigenlijk een beetje hetzelfde antwoord. Ik wil dus inderdaad nog iets doen. Ik wil sowieso een succesvol bedrijf opstarten. Waar dat niet veel te maken heeft met mijn naam zelf. Dus echt gewoon iets apart. En ik kijk er wel echt naar uit om ermee te starten. En het is gewoon moeilijk, weet je. Als je zelf iets opstart, je moet zoveel stappen ondergaan dat je soms denkt van, oh, laat maar, too much work. En dat is hetgene wat je eigenlijk niet mag doen, niet opgeven. Je moet alles gewoon letterlijk per stap doen. Gelijk dat je het zegt, gewoon per stap en dan valt dat allemaal heel goed mee. Maar als je vanaf het begin kijkt naar je einddoel en al het werk dat ertussen zit, dan denk je van, oh nee, dat is niet mogelijk, laat maar, ik zal wel iets anders vinden. En dat moet je dus niet doen. Je moet echt per stap alles aanpakken en elk stapje is er een dichter. Silke, hoe sloeg jij je door de examenperiodes in het middelbaar? Ja, ik was vroeger van het principe, als ik er niet ben, kan ik ook niks verkeerd doen. Dus ik was er eigenlijk gewoon nooit niet. Maar dat totaal geen voorbeeld is trouwens. Dus just go to school and learn your lesson. Ja, ik was niet zo'n fan van school. Ja. Ik heb dat wel echt naar de kloten gedaan. En ik heb er ook spijt van. Dus geloof mij, stay in school. Real Laura Moore zegt, probeer dit uit te spreken zonder naar het woord te kijken. Geraspte rupsen. Maar ik kan het al bekend niet uitspreken dat ik het gewoon traag zeg. Geraspte rupsen. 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 Geraspte
Maar dat is al kutwoord, hè, maat. Geraspte. Geraspte. Geraspte rupsen. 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 Fuck my life. Oh, ik krijg het schijt van zo'n dingen, gast. De volgende. Ilias Gurbus. Kunt jij goed Frans praten? Je parle Frans very goed, hè? I speak Frans. Sinds hij was een petit bébé. En it only gets better, hè? Yeah, not so good at French, hè? But I'm really good at English, you know? I could talk like this for like 4 months in a row. I like it. Nee, Frans is niet echt mijn côté. Nooit gewist ook niet. Ik had ook zo'n lerares vroeger op school, die van Frans. En ik kon die echt niet uitstaan. Oh, ik vond die verschrikkelijk. Waardoor ik dus ook niet gefocust was op de language. Waardoor ik nu ook geen Frans spreek. Dank jullie daar eens. Anke Uitenhoven vraagt: welk vak op school vond je het leukst en welk vond je het stomst? Het leukste vak was uiteraard muziek. I loved music. En naast muziek vond ik PO ook heel leuk. Ik kan wel niet tekenen en zo, maar vroeger was ik er best wel goed in eigenlijk op school. Ik was echt wel heel chill met tekenen. Maar goed, dus muziek sowieso was de leukste les voor mij. Dat was echt zo zingen en blokfluit. En allee, ik vond dat gewoon echt kei tof. En het rotste vak was zonder twijfel wiskunde. Oh my fucking god. I hate wiskunde. Nooit gemogen. En dat gaat ook nooit veranderen. En ook die lerares was echt een... Dus ja, nee, wiskunde, dat is echt niet mijn kwaté. Geef mij maar liedjes en muziek en zingen en van die shit. Wat is je laagste punt dat je ooit voor een examen had gevraagd? Vind ik je lol. Ik denk min 35 of zo, als het niet meer is. Nee, ja, even realistisch. Het laagste punt dat ik ooit heb gehad was gewoon een nul. Letterlijk, gewoon nul. En ik heb er wel wat gehad. De volgende vraag is van, dan moet ik even aflezen deze. Vedran van Gramberen. Als je 1 minuut mocht winkelen in 1 winkel, welke zou het dan zijn? Zonder twijfel, een mediamarkt, een Van den Borre, weet je wel, zo elektronica en shit. Ik zou echt laptops nemen en iPhones en tv-schermen. Echt zo van die dikke shizzle fucking schermen van 4000 euro het stuk. Ik zou die echt allemaal verpatsen, jongen. Oh my fucking god. En dan ga ik op vakantie. Want ja, wat kun je doen met 14 laptops, 13 iPhones en 3 tv-schermen, snap je? You sell that shit. You get rich. Allee, ja, rich kan dat niet zijn, maar je kunt wel eens een vakantie doen. Marie DS, wanneer was de eerste keer dat je een gelnagels liet zitten? Ik wil dat zo graag, maar ik mag niet. Deze is dan niet van mij trouwens. Dus dat is zo wat Galaxy-achtig hier. En hier is gewoon zwart. Maar het is al een beetje naar de kloten, moet ik zeggen. Dus ik moet dringend terug. Mijn eerste keer dat ik gelnagels heb laten zitten, dat weet ik eigenlijk niet meer. Ik weet wel dat ik vroeger op school zo naar het kruidvat ging voor van die plaknagels te halen. En ik deed dat dan zo, s'avonds na school deed ik dat op. En dan de dag daarna ging ik een hele dag naar school met die plaknagels. Ik was kei trots. En als ik dan zo één big fest had, dan vlogen er de 7 nagels af. En ja, toen was het gedaan. Maar gelnagels, ik denk, mijn eerste keer toen ik 18 was of zo. Dat is echt al laat eigenlijk, hè. 18, denk ik, ja. Ik was nooit echt een fan van lange nagels en zo. Maar als je dat gewoon, dan zit je dat gewoon. Je wordt alles gewoon in het leven, mensen. Alles. Rebecca vraagt, heb je ooit aan drugs gedaan? Just asking. Ik heb ooit een joint gesmoord. Ik ben zo ziek geweest. En ik toen heb gezegd van, never again. Ik heb dat ook nooit niet meer gedaan. En ik heb voor de rest ook nooit iets anders van drugs gebruikt. Ook al denken sommige mensen dat wel. Omdat ik soms wallen heb en er gewoon kei slecht uitzien. But that's just the way I was born. Okay. Privé Ninketje vraagt, wanneer ga je nog eens een microscoopvideo maken? Ik wou over laatst doen tot ik besefte dat mijn microscoop kapot was. Dus ik kon niet. Dus als ik dat nog eens wil doen, dan moet ik een nieuwe kopen. Wat zeker mogelijk is. Maar het is, ik weet niet goed waar ik nog onder de microscoop zou kunnen liggen. Want ik heb echt alles gehad. Mensen, van eten tot buiten, tot heel mijn lichaam, haar, en honden, dieren. Ik heb echt alles gehad. Dus als je mij nog kunt vertellen waar ik onder de microscoop zou kunnen houden, let me know. Maar de kans dat je gewoon niet wat zeggen wat ik al heb gedaan is ook vrij groot. Ik heb echt alles er al onder gehouden. Buiten mijn vagina heb ik er nog nooit niet onder gehouden. Niet voor de kijkers, maar gewoon ook voor mijn eigen. Ik heb dat nooit niet gedaan. Ik had zoiets van, dat wil ik precies niet van dichtbij zien. So I never did. En nu klinkt het alsof ik wel drugs heb gepakt. Maar goed. Calista Cupens vraagt wat de iPhone 11 goed is. En vooral de batterij. Ja, de batterij van een iPhone 11 is echt tip-top in orde. Ik heb heel veel problemen gehad met mijn vorige gsm. Oké, dat was wel een 6. Ineens zo van 6 naar 11. Zo een paar jaar overgeslagen. Maar ik ben van de 6 naar de 11 gegaan. En mijn 6 was echt gewoon fataal. Je moest een hele dag insteken
omdat ik die anders gewoon niet fatsoenlijk kon gebruiken. Had je die uitdruk, had je misschien 11% en ook na uren oplaaien, hè. Had je misschien 11% en dan na ik weet niet, 40 seconden was dat ineens zo 6% en dan ineens zo 3%. Dat was gewoon aan het aftellen naar seconden. Dat vond ik zo lastig. En ik heb dan gelezen dat een iPhone 11 inderdaad een goede batterijvermogen heeft. En ik kan dat beamen. De iPhone 11 is heel goed met batterij. Je kunt daar echt een hele tijd op zitten terwijl je het opgeladen. En dat gaat echt heel traag naar beneden. So that's really, really, really good. Mariette van Goetem, gebruik jij autotune? Echt een vraag waar ik al lang antwoord op wil. Nee, ik gebruik geen autotune. Ik ga dat ook even bewijzen. La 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 la. Nee, goed, er zat dus wel autotune op deze stukje. Maar nee, ik gebruik geen autotune in mijn liedjes of alle dingen dat ik upload. Het enige wat je doet, weet je bent aan het opnemen met een micro, maar dat is een goede kwaliteit, snap je? Je neemt heel zuiver op. Waardoor dat je dus, als je daar een galm op zet om dat iets mooi zuiverder te maken, dat is enkel puur de klank dat je bewerkt, niet je stem. En veel mensen denken dat dat zo heel, moet ik dat zeggen... Ja, vocal klinkt als in heel schel en galmerig. Dat daarom bewerkt is, de stem. De stem is daarom niet bewerkt. Dat wil niet zeggen dat je tonen... Je kunt niet faken. Sorry, maar ik werk met GarageBand. Hè. Je moet dat weten. Dat is echt like the most obvious thing to use. Hè. GarageBand en iMovie. Ik werk daar al 6 jaar mee. Hè. Ik heb nooit een programma aangekocht om mijn video's te bewerken of zo. Ik heb wel minder opties, dat klopt. Maar ik kom er. Ik heb niet meer nodig. Maar geloof mij, met GarageBand kun jij echt niet van een slechte stem een goede stem maken. Dat gaat gewoon niet. Het is niet dat jij van deze... ineens... la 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 la... kunt maken. Dat gaat niet. Nee, wat je hoort is wel degelijk mijn stem. En inderdaad met een beetje galm op en shit. Sam van Genichten vraagt... hoe lang ben je van plan om samen te zijn met je vriend? Dat is een rare vraag. Ja, ik weet niet. Ik denk ongeveer nog 3 weken en dan zullen we wel stoppen, zeker. Als je met iemand samen gaat in een relatie, dan is dat toch met het doel van deze is voor altijd. Je gaat toch niet mee met de relatie starten en denken van ja, oké, weet je wat? Als ik deze tot ongeveer april heb, dan kan ik weer verder met een andere. Tot december komt die helemaal top. Dat is niet de bedoeling. Dus nee, ik heb wel de planning om mijn leven met de Kiel te delen, ja. Nairi Navarro. Toen je klein was, wou je dan ook altijd een YouTuber worden? Nee, want dat bestond toen nog niet. Ik heb YouTube zien opkomen. Dat was er gewoon nog niet. Het enige wat wij toen hadden, dat was MSN. MSN. Dat was echt de shit, jongen. Je komt thuis van school. De meeste mensen hadden thuis zelf nog geen computer. Dus dat was naar de bibliotheek gaan en dan daar op de computer gaan zitten of bij vrienden thuis of zo. Maar ik woonde heel dicht bij de bibliotheek. Dus ik had zoiets van, ja, ik kan gewoon elke nacht naar school. Mocht ik zo een uurtje met mijn ouders naar daar. En ik ging er dan zo zitten, gemelde wij gedaan. En zo echt letterlijk... Je spreekt zo alleen met de mensen die dat je juist heel de dag hebt gezien. Je hebt die een hele dag gezien op school. En dan ineens spreekt je daarna, na school, nog eens mee op die MSN. Dat was echt belachelijk. Je had dan ook zo'n webcam en zo. En dan kon je zo... Oh, dat was echt zo het begin van alles, jongen. Dat was echt de shit, jongen. En toen kreeg ik thuis mijn eigen computer. Oh my god. It was like a world opening. En toen, denk ik... En ik heb daar niet alle... Allee, ik heb er eigenlijk geen beelden meer van. Maar ik had toen een webcam. En dat is eigenlijk de moment dat ik ben begonnen met zo... video's te maken waarin ik liedjes aan het zingen was en zo. Echt kei fataal, hè. Dat werd er ook echt op niks, hè. Ik kon ook gewoon helemaal niet zingen op dat punt, hè. Maar ja, ik denk wel, moest dat allemaal nooit gebeurd zijn. Moest ik niet die computer hebben gehad, niet die camera, of niet die webcam. En zo van die dingen, dan had ik waarschijnlijk ook niet veel gedaan qua muziek en zo. Dus ik ben er wel dankbaar voor. Ariane vraagt, wanneer wil je voor het eerst trouwen? Dat klinkt alsof ik 17 keer kon trouwen in mijn leven. De meesten weten dat. Ik heb nooit willen trouwen, hè. Ik heb ook zoiets van, ik wil nooit geen kinderen. En dat is ook zo. Ik heb nu natuurlijk de... Allee, ik heb nu de Senna. Dat klinkt ook zo raar. Maar de Kiel heeft de Senna. En ik ben dan een soort van zijn stiefmama. Er is een zalig kind en ja, he likes my videos, so that's like really important too. Maar een kind van mijn eigen wil ik nog altijd niet. Dat gaat ook niet gebeuren. Maar ik moet wel zeggen, ik heb altijd gezegd van ik wil niet trouwen, maar ik voel met de Kiel echt zoiets diep en echt. Dat moest je dan mij vragen, dat ik wel ja zou zeggen. Terwijl dat ik dat met exen, no offense boys, maar met exen had ik dat helemaal niet. Ik heb niet zoiets van, ik zie dat soms zo wel hè, tegen hun, zo van ja, maar ik zou wel willen trouwen, dit en dat. Maar ja, like bullshit all the way, I'm not gonna lie.
I did. Maar ook niet bij allemaal trouwens. Ik heb ook echt bij veel mensen gezegd van nee, ik wil echt totaal niet trouwen. En dat was ook gewoon gemeend. Moesten ze dat aan mij hebben gevraagd, ik heb echt zwaar afgewezen. Maar als ik Kelly het vraag, dan ga ik echt gewoon beginnen schreeuwen, denk ik. I fucking love the guy, hè. By the way, he's gonna ask it one day, yeah? Just see. En ik heb ook tegen hem gezegd van, makker, als je het vraagt, zie dat er een cameraman bij is. People need to see that shit, hè? En toen zei hij, oké, dat is goed. Dus als ze mij ooit een huwelijk vraagt, kan ik gewoon dat sowieso zien. Raisa Dieleman vraagt, wat zie je in Kjell en waarom hou je zoveel van hem? De Kjell is gewoon... Ik mag dat zeggen, dat is niet te vergelijken met alles wat ik heb gehad. Dat is gewoon niet te vergelijken. Je doet zoveel moeite om mij goed te laten voelen... Al is dat voor hem soms ook moeilijk en dat snap ik, want die kan echt tegenwerken. En mannetjes, ik ben echt geen gemakkelijk en ik kan soms echt tegenwringen. Waardoor het dat voor hem ook vermoeiend is. Maar hij doet het maar. En hij doet het elke dag maar. En dat klinkt nu heel negatief en slecht, maar dat is het ook niet. We hebben gewoon een goede relatie. We love each other. Hè? Weet je, wij zijn niet zo'n koppel dat hij zo s'avonds in bed kruipt en dan zo, allez, de ene links, de andere rechts. Nee, wij elke avond, vanaf een dag dat wij samen zijn... Gaan wij s'avonds in bed en wij pakken elkaar vast en wij knuffelen elkaar. En wij zeggen elke avond zeggen wij nog tegen elkaar, ik zie je graag. Of I love you. Of wij geven elkaar nog een kusje. Of we doen nog andere dingen, weet je wel. Maar wij hebben gewoon een heel goede band met elkaar. En I'm so blessed with that guy. Echt waar. En ik kan soms echt moeilijk zijn, ik weet dat. En dat komt allemaal goed. Maar ik weet gewoon dat hij er voor mij echt gaat zijn tot de laatste dag. I just know. Jee, Tenies. Zou je jouw gewicht in chocolade willen winnen? Zeg maar zeker. 350 kilo chocolade all the way, zo niet? Marten, wat zijn de positieve en negatieve kanten van een YouTuber? De positieve kanten van een YouTuber is dat je elke dag. Je kunt doen wat je wilt. Je kiest wat je doet, maar je moet het wel doen. Dus dat is wel soms ook een nadeel, want je moet wel degelijk iets doen. Maar je kiest wel wat je doet. Je kunt ook elke dag iets anders doen. Je zit niet vast aan een bepaalde job waar je elke dag hetzelfde hebt. En je kunt reizen. Dat is ook een heel mooi voordeel. Je kunt letterlijk in buitenland gaan wonen en vanaf daar gewoon je geld verdienen. So that's awesome. Je hebt een uitgesproken mening. Of tenminste een mening dat mensen bereikt. Dat vind ik ook ergens wel een voordeel. Maar dat je iets te zeggen hebt, wilde ook dat mensen bereikt. En als je een bereik hebt, is dat ook gemakkelijk. Als ik een mening heb, ik maak er een video over. Zoveel duizenden mensen zien dat. Dat wordt besproken. Dus dat is wel easy. Je bent eigenlijk een soort van nieuwskanaal op je eigen ook. Weet je wel, je zegt iets en dat gaat rond. Dus ik vind dat wel voordelen. De nadelen is dat je inderdaad een deadline voor je eigen zet... En dat je wel committed moet zijn. Want je gaat niet groeien als je er zelf niet aan werkt. Je moet er elke dag staan als je dat echt zegt dat je er elke dag gaat staan. En daar ben ik nu in aan het falen. En dat weet ik. Maar zoals ik al zei, komt dat allemaal terug goed. Ik heb gewoon wat steun nodig langs alle kanten. En ik weet dat Golle mij dat ook volledig geeft. Ik heb superveel lieve berichten gekregen trouwens. Dank u ervoor. Maar het komt echt wel terug goed. Ik heb dat 5 jaar all the way gedaan zonder probleem. Het laatste jaar is gewoon een beetje moeilijker. Maar de komende jaren gaan gewoon easy AF zijn. Zijn er nog nadelen aan YouTube? Ja, dat je afhangt van een URL, letterlijk. Je hangt af van een website die dat tegenwoordig constant met nieuwe regels komen, waar dat geen ene creator het mee eens is, waar dat altijd in ons nadeel speelt. En dat is jammer, want wij beslissen dat niet. Dus wij bouwen eigenlijk iets op, om dan gewoon echt elke keer gewoon een hand in ons gezicht te krijgen van, ja, sorry, we gaan dat even doen. Je gaat wel een pak minder verdienen. Of we gaan dat even doen. Jongeren gaan hun video's niet meer kunnen zien. We gaan dat even doen. Je kunt totaal geen muziek niet meer in je video's gebruiken of alles wat jij niet hebt gecreëerd, kan er niet meer in. Dat zijn echt geen leuke berichten om te krijgen als YouTuber. Maar het gebeurt en we moeten ermee akkoord gaan. Als het echt erg begint te worden, dan denk ik echt dat er heel veel creators gewoon gaan stoppen, inclusief ikzelf. Ik heb zoiets van, ik ga niet als een hond erachter blijven lopen, hoe dat ze het willen, terwijl dat wij eigenlijk zorgen voor het verkeer op YouTube. Dus dat is echt niet logisch. YouTube zou niks zijn zonder creators. Maar ja, een creator zou ook niks zijn zonder YouTube. Alhoewel, daar kunnen we nog iets van maken. Gaat je niet aan, 94? Welke afkomst heeft Kjell? Nou, dat gaat je niet aan. Nee, ik heb mij die vraag ook 40 keer gesteld voordat wij begonnen te daten. En Kjell is gewoon een Belg. Die krullen zijn echt niet Vlaams, volgens mij. Maar goed, het is dus wel gewoon een volledige Belg. Ik dacht eerst dat hij een Marokkaan was of een Spanjaard of zo. Ik heb er echt lang over nagedacht. Maar wat zou dat kunnen zijn? Nou ja. Blijkbaar is het gewoon een Vlaming. En dat was ineens de allerlaatste vraag voor vandaag. Ik hoop dat ik jullie heb kunnen beantwoorden. Dat ik jullie vragen heb kunnen beantwoorden. Ik hoop dat jullie er morgen weer zijn om 5:00. En hopelijk komen jullie natuurlijk ook de 28e naar de meet and greet. Vergeet uw ticket niet in de beschrijving. En als je deze een leuke video vond, vergeet dan ook niet te abonneren door na de video op het cirkeltje te klikken. Ook het belletje ernaast, zodat je altijd een melding krijgt wanneer ik een nieuwe vlog of video plaats. En dan zie ik jullie morgen om 5:00. Bij een gloednieuwe vlog. Doei!